Ja, oh, Anne Rijmen. Het is al zover bezig. Hayam 2121. M&M steunt de Filipijnen. Op één minuutje. We moesten 1000 sms'en hebben met kus. Ik denk, Brahim, we zijn hier. Jongen, we proberen jongen te tellen, maar ze blijven binnenstromen. Ik denk dat we al 2000 hebben. Misschien moeten jullie dan maar meteen met de tong en alles erop en eraan doen. Een gelukszak staat er ook nog hier. Of gewoon heel lang. Als je nu pas bijkomt, Kurt Rogier staat hier in de studio. Heeft tijdens Haiti 12-12 gekust met Anne Rijmen. Dat heeft toen heel veel geld opgeleverd. Anne wilde dat graag opnieuw doen. Voor 1000 sms'en en die zijn al lang binnen. Dus Kurt en Anne, the stage is all yours. Echt waar. Ja, maar zonder of met... ja, ik weet niet. Gewoon... Wacht. Nog. Op mnm.be ga je trouwens alles meevolgen. Live. Het gaat nu gaan gebeuren. We gaan ervoor. Brahim, zullen wij anders... Ik voel mij ook... Nee, Tom. Ik zit met een zweer op mijn lip. Ja, om te Rijmen... We zijn er elkaar aan binnen doen, jongen. Tegen de muur geplakt. Wow. Het is goed dat daar vent op prijs is, want... ze ziet er helemaal rood van. Hun koptelefoons zijn ook mooi in elkaar verstrikt geraakt. Ik zit helemaal vast. Dames en heren, dit was zo'n schoon moment in de Pax Media tussen Q Music en M&M. Kurt en Anne, hoe voelt dat nu? Ongelooflijk lekker. Anne Rijmen kan ook wel zoenen, moet ik zeggen. Ja, dat is wel waar. Ja, dat is echt waar. Ja, dat is wel heel goed, ja. Ja. Ik heb er heel warm van gekregen. Ja. Ja. Goed, Kurt Rogiers, Q Music, dank je wel dat jullie ook hier waren. Het is fantastisch. Ik heb dan ook de meest gepaste plaat ever. When Love Takes Over. Dank je wel.